Het is vandaag precies een jaar geleden dat het kabinet Santokki-Brunswijk aantrad. Onder leiding van president Chandrika Prasad Santokki en vicepresident Ronnie Brunswijk is vanaf toen de aanzet gegeven tot het weder financieel en economisch gezond maken van Suriname. Daarnaast zijn ook de overige beleidsgebieden niet uit het oog verloren. Voor aanvang van de reguliere regeringsraad op vrijdag 16 juli blikten enkele ministers terug op de afgelopen 12 maanden. Wat is het meest prettige dat u hebt ervaren in dit eerste jaar? Nou, je weet, het ministerie van Barenwerk heeft vooral werk en projecten op zich. Maar ik denk het meest leuke is de warmte en het ontvangst en de feestjes die ik, zeg maar de dankfeestjes die we hebben gehad de afgelopen periode voor het werk dat ik heb verzet. Dat vond ik het meest ultiem en pakkend en ook een waardering naar zeg maar mij toe als minister die het ministerie leidt. Nou, uiteraard is de meest prettige ervaring het moment waarop je benoemd wordt. Het is een eer om je land te mogen dienen. En natuurlijk daarna begint het werk. En ook tijdens het werk zijn er prettige momenten. En ik moet eerlijk zeggen dat voor mij de meest prettige momenten zijn de momenten waarop we met z'n allen kunnen discussiëren over beleidsvoornemens. En dat het hele kabinet bij elkaar zit om te praten over het beleid van een ander ministerie soms en soms ook het beleid van jouw ministerie. Wat mij betreft is dat een goed teken van samenwerking en dat je, zeker als het om je eigen beleid gaat, dat je je gedragen weet door het hele kabinet. Nou, dat zijn dus eigenlijk prettige momenten. Ik moet ook zeggen dat wat mij betreft de samenwerking met de NGO's, dat dat ook heel erg prettig aanvoelt. Het geeft je het gevoel daadwerkelijk dat je niet alleen staat en dat er dus ondersteuning vanuit de gemeenschap is om je beleid uit te voeren. Meest prettige ervaring op het ministerie? De samenwerking tussen mij en mijn personeelsleden. Dat ze dus elke keer weer, vooral degene die zo het directieteam, dat ze dus zelf avonden aanzitten om het werk samen te doen. Wat is voor u op dit moment het meest substantiële, de bijdrage, qua bijdrage die u tot nu toe hebt geleverd? Ja, voor het ministerie van Openbare Werken heb ik een wijziging gebracht in het beleid, in het denken. We gaan dus niet alleen projecten uitvoeren, maar we gaan op diverse gebieden bezig zijn. We gaan met personeelshervorming bezig zijn. We gaan met wet en regelgeving bezig zijn, met communicatie, met heel veel zaken. Het toppunt vind ik wel, wat ik heb bereikt afgelopen maanden, afgelopen jaar, en dat gaan we voortzetten, is de toegankelijkheid, de vriendelijkheid, de netheid, openbaarheid van bestuur. Dat zijn wel de meest belangrijke dingen die ik tot stand heb gebracht en we gaan dat voortzetten. Dus wij hebben de uitdaging gehad om een nieuw ministerie op te zetten. Het ministerie van Ruimtelijke Ordening en Milieu. Ik ben er trots op dat ik tot nu toe, voor wat betreft de ruimtelijke ordening, dat we eigenlijk de beste deskundigen hebben kunnen mobiliseren. Die op dit moment druk bezig zijn om een visie te gaan ontwikkelen over de ruimtelijke ordening in Suriname. Ik denk dat dat nu al een groot succes is als ik kijk naar de progressie die er wordt gemaakt door deze groep. Maar natuurlijk ook het feit dat wij de gelegenheid hebben om capaciteit op te bouwen op het ministerie. Het verloopt vrij harmonisch. Daarnaast hebben we op het gebied van milieu wat progressie gemaakt. We hebben een aantal projecten. Hebben wij uitvoeringsklaar kunnen maken. Er zijn een aantal nieuwe projecten geïdentificeerd om een paar zaken gedaan te krijgen op het gebied van milieu. En dan weer heb je andere projecten, waaronder het project met betrekking tot de afbouw of van het gebruik van kwik is in een bepaalde versnelling gekomen. Dat is voor ons natuurlijk zeer geruststellend, omdat we weten dat we daarmee een goede bijdrage leveren. Maar daarnaast heb je ook natuurlijk het optreden op de internationale scene. We hebben een vrij drukke agenda internationaal gehad in de afgelopen periode. In de regio
kan ik u zeggen dat Suriname op het gebied van milieu toch wel een belangrijke positie inneemt en dat we dus gezien zijn en gerespecteerd worden in de regio voor wat betreft milieu en steeds meer zijn wij onderdeel van de regionale discussie en soms ook internationale discussie. Om te beginnen, de versterking, dus de band tussen traditioneel gezag en de overheid. We zijn dus nog niet echt waar we dus eigenlijk wezen moeten, maar het is slechts een start. Ook nog de commissariaten met het decentralisatieproces. Het is slechts een start. Maar ook nog wat heel belangrijk is, is het grondrechtenvraagstuk. Dat we dus een concept, de conceptwet, reeds hebben ingediend in DNA. En dat we dus nu werken aan het informeren, voorlichting aan met name het traditioneel gezag bij de Maron, zowel de inheemse. Dat is dus eigenlijk een van onze belangrijkste substantiële doel die we eigenlijk willen bereiken. Wat is uw belangrijkste doel voor het komende zittingsjaar, dus 2021-2022? Ja, we hebben afgelopen maanden dus heel veel geïnvesteerd in heel wat zaken. Dus voor het komend jaar gaan we vooral focussen op 1. Opstart van vele infrastructurele projecten. En een tweede ding is, we gaan heel veel aandacht besteden aan die personele rechtvaardigheid. Dat zijn de dingen die krom en scheef zijn geweest op personeelsgebied, maar ook zaken als veiligheid voor de OW'ers en dergelijke zaken. Dat worden de 2 prioriteiten voor 2022. We hebben een vrij ambitieus programma. Op de eerste plaats wil ik de milieuraamwet gewijzigd krijgen. Op de tweede plaats wil ik de Nationale Milieu, de Milieuautoriteit, die moet op poten komen in het komend jaar. Daar maken we ons sterk voor. De kustwet willen we goedgekeurd krijgen. De nota ruimtelijke ordening willen we goedgekeurd krijgen en mogelijkerwijs ook de nieuwe wet ruimtelijke ordening. Maar bovenal willen wij verder gaan met het opbouwen van capaciteit, zodat wij na het tweede jaar in de derde versnelling kunnen gaan moeven en dus de milieuagenda op de positie geven die het verdient in Suriname. Laat me daarbij vertellen, want u vroeg eerder van de mooie momenten of de ervaringen die we tot nu toe hebben. We zijn er ook trots op dat op dit moment nu reeds dat bij investeringsprogramma's die de regering behandeld, dat nu al serieus rekening wordt gehouden met nieuwe investeringen als het gaat om milieu. Nu al wordt de milieuparagraaf gerespecteerd en dat is iets waar we heel trots op zijn. Ik heb het dus daarnet al bijna aangegeven, het grondrechtenvraagstuk en het decentraliseren van inderdaad de verschillende beleidsgebieden naar de verschillende districten, met name naar de commissariaten, zodat de DC de middelen kan krijgen om het werk van de regering inderdaad uit te voeren. Mijn vrienden, alles aan de man, dan een one-jaar regering Santoki Brunswijk, waar we een trange volk. Streven, nos afreden. Samen gaan wij naar verdere duurzame economische ontwikkeling voor welvaart en welzijn van alle Surinamers.